Het Simmerblomke. Ik sta hier in Halm en ik ben onderwijs naar Geert en Titia. Zij zijn op joen terug hun dochter Olga. Zij vertelt dus dat haar huid altijd van haar kleer staan en echt een luisterend eer binnen. Dus ze wil haar huid graag verrassen met een mooi bosje bloemen van Jelledas Bloemenboutique uit de Westerheen. Dus ik zal even zien als ze thuis binnen. Spannend. Oh, de deur zit nog op slot. Ja. Ah, goeiedag. Ja, Verrassing. verrassing. Ja. Leuk. Is jouw vrouw ook thuis? Ja, dit jaar. Officieel Ja, ja. afspraak. Ja, want het is van jou allebei namelijk. Kun je misschien een stapje hier even buiten de deur zetten met je toe aan, want dan kunnen we je wat beter zien. Ja, goeie. Nou, goeie. Goeie. Ik heb een mooie verrassing voor je. Nou, dat is nooit wij. Het ziet er Nou, leuk wat uit. zeiden we dan, hè? Ja. Werkt dit voor? Nou, dit is een mooi simmerblom. En iemand heeft dus een berichtje gestuurd en die had je hem opjoen en die zei, ja, die verzin je een bosje blommen. Oh, wat leuk. Maar Maar ik weet er wie. Heb je een idee? Ja, Nee. vermoed wel. Ja, Johanna, vermoeden? Waar denk Ik je? kan me net verwonderen dat uw dochter die laat. Olga. Ja. Ja, hier gaan we. Hartstikke Nou, leuk, leuk, ja. Ja. Dit Denk ik wel weer wat ze dus zei van, ja, leuk, ja. dat gaat wel wat zin in. Nou, ik denk wel weer krijgen. Ja, want je hebt je altijd van haar kleren, zei ze. Je bent echt altijd een luisterend eer, vertelde ze. Dat is klopt, wel weer, ik. dat is wel weer. En dan helpen maar dan dat we dat echt. Zo gebeurt het echt wel erg. Dat is net een geval dat het alleen bij Haarwijk komt. Of bij Uuswijk komt. Zijn bijvoorbeeld, wij zijn allebei technisch op een computer. Dus dan moet er bij wijze van spreken een keer wat gebeuren met de computer of met de telefoon. Haar vriend, partner maakt het goed van. Voordat ik straks een geval van krijg. Die zit zelf in de ICT, zij is zelf lerares. Waardoor dat zij op een gegeven moment met die computer, bij hulp van hem, er heel goed mee omgaan kan, is het voor ons een heel profijt. En daarom zeg ik, zij is dit us verkoren, us kleer, wij is het voor haar kleer. Maar wij zeggen ik als ouders zijn, als die mogelijkheid bestaat, moet je dat doen. Dat voor je ouders. Ja, zo, dat doe ik van elkaar, toch? Tuurlijk, dat doe je. Nou, ze wil hem er in ieder geval van je bedanken. En hier een heel mooi bosje bloemen. Het papier is al een beetje verwaaid, maar de bosje bloemen is nog hartstikke mooi. Fantastisch uit. Geweldig. Wel mooi, hè, net? Heel mooi. Nou, daar gaan we wel even van genieten. Die krijgt een mooi plakje. Ja, Zeker weten, zeker weten. Die komt op tafel en daar gaan we lekker van genieten.